Hoi. En dit is dan een gadelijk plakje voor Joert? Ja, de rest lijkt dicht, dus dit is de enige optie die ik nog haast heb. Dus ja, zo probeer je wat, hè? Ja. Want het moet al visken worden. Ja, dan moet wel een visje worden. Ja, ik moet net toe zitten, ik kan net stil zitten, ik moet op bedrijf gaan. Nou, wie zien er wie vangen? Maar graag boeten waren, dus ik er zo nog. Ben je een beetje hard van het bellen van, hè? Toen zet dat kan altijd nog wel. Nee, je moet mooi een beetje boeten blijven, dat is het beste. Ja. Zo, mooi spieringje erin. Mij eigenlijk net leven met aas, maar je neemt wel eens een gakje, hè? Dus je bent een echte viskerman? Jazeker, ja, je maakt graag visje. Ja? Ja, als we vrije tijd gaan, dan weer wat beter. Normaal willen we de boord voort, maar ja, krijg ze hem zitten. Dan krijg ze hem met z'n al lijkt tegen dat. Dat wordt nog even net meer. Dan hebben we de meesten leuk. En baalt er dan eigenlijk van dat er iemand rijdt? Ik meen dat hier met de boord voort. Dus dan verniel ik het eerst. Dus dan ja, ik heb wel een beetje begrepen natuurlijk. Voor die meesten die graag kaarten maaien. Ja, mijn familie weer voor die winter. En wat doet met al die vissen? Ik zet alles weer aan. Ja. Dan ben ik nog die houten spul de kap in, monsieur. Dat is me helemaal niks waardig, zulke meesten. Zulke praat ik net mee, maar. Nee? Nee, dat vind ik respectloos. Ja. Prachtige bezigheid is het. Maar ook is saai, je wil de hele dag staan. Ja, ik zie je zo de hele dag. Die spanning, je kan een dikke vis vangen. Dat bloedt altijd bij de kek, nou, om die hier een dikke bij te pakken. Binnen nou ik vooral in die visje? Nou, net volle. Ik ga zelf nooit een vromme visjes, jongen. Nee? Nee, dat verbaast me. Zie je dat hier dan krijg ik wat van mij waard, hè? Ja. Maar ja, goed, waar weet komen we het nog zien, hè? Daar bij die molen, die mooie molen, daar woont het meisje waar ik zoveel van hou. Zond Jantje 75 ben ik ermee begonnen, als gewoon een beetje herstellen en opmaandje. En dan ben ik nu aan het bouwen en ja, ze gaan de hele wereld door. Er staan zelfs wel op de Filipijnen en deze misschien, dat is nog net helemaal zeker, dat die naar Tanzania gaat. Maar wat maakt in Afrika nou mooi salmoenen dan? Ja, die willen dus Hollands idee, dus dat er dus ik twee op de Filipijnen staan. Die gaan dus ik naar Amerika toe, maar dat zijn Nederlanders die in Amerika waren. En wat vind je nou zo mooi aan die moe? Het is een hobby. Het is een hobby. Een mens moet een hobby hebben. Ik kan niet stilzitten. Ik moet bezig zijn. Ik kan de handen nou inpakken, maar ik moet bezig zijn. Maar je hoort er dus ik wat van oer. Dit hoor je dus van oer. Wat is dat? Dan heb ik deze vinger die hangt erbij. Oeh. In de cirkelzaag. Want ik heb alles vast. Ja. De boormachine, ik maak er alle hulpstukjes bij, die maak ik zelf. Dit en net, maar die maak ik alle zelf. Ja. Cirkelzaag heb ik in de bankschroef. Maar je diende krijgt, maar dat vond ik er al wat gevaarlijk uitzien, inderdaad. Ja, nee. Maar dat is het dus ik wel. Maar
Ik heb dus een hele soort, maar dat spul werkt. Je wordt er thuis mee. Ik heb hier een nacht mee in Lauwetland, want ze konden het in snet dus. Maar wie de haast nou? Die middelvinger die hong het vel nog vast. Daar zit dus ik de ervaring. Ja. Maar ja, het is heel mooi werk.